Goedemorgen allemaal. Welkom bij deze rek- en strek-sessie. Het is een mooie dag. Ik hoop bij jullie ook. En we gaan beginnen. Ik hoop dat je niet te veel spierpijn hebt van gisteravond. We gaan in ieder geval zorgen dat de stijfheid er weer uitgaat. Dus veel plezier. We gaan beginnen. Gooi als het ware je heupen naar voren. Laat je armen lekker losbundelen. Die gaan we zelf nemen. Oké. Dan gaan we even je schouders draaien. Naar voren.
loslaaien. Neem goed je achterste knie mee. Zet hem niet op slot. Even lekker doorzwaaien. Zetten we even de voeten naast elkaar. En je handen op de heupen. Dan gaan we even op je heup losmaken. Door je hak iets van de grond af te tillen. Hou je bovenlichaam zo veel mogelijk stil. Door alleen die kant van je heup op te trekken. Bekken naar achteren en naar voren bewegen. Zit je hier voeten iets om je heupen? En dan maak je even cirkeltjes met je heupen. Hou je bovenlichaam zo veel mogelijk stil. En dan maak je de cirkel steeds groter. En dan ga je wel meer bewegen. Voet je heupen naar voren gooien, naar links, naar rechts, naar achteren. Weer naar achteren. En dan doen we nog even de andere kant op. Ik zet het dan in je heupen. We gaan naar de enkel. Even de enkel losmaken. Je mag ook je teen aan de grond zetten en dan draaien, wat jij fijn vindt. En draai nog even de andere kant op. Gaan we even wisselen van been. En draai even de andere kant op. Oké. Dan gaan we achter het matje staan. En mensen die er vaker mee gedaan hebben hier geweest en die weten welke oefening nu gaat komen. Ik zal hem nog een keer voordoen. Doe je hoofd in je nek. Schouder naar achteren. En dan je kin op de borst, schouders naar voren, maak je een bolle rug. Dan rol je je hele rug af naar beneden. Dan ga je billen naar beneden. Dan rol je ook je voeten naar voren. Dan adem je uit bij een bolle rug. In, bolle rug. Bolle. En je loopt weer naar achteren, je rolt weer over je voeten. Dan ga je eerst je billen omhoog. En rol je er wel weer af. En dan begin ik weer opnieuw. Gaan we even vier keer doen. Eigen tempo.
En als je klaar bent, doen we nog één keer en dan gaan we naar beneden. Dus nog één keer hoofd en achterhoofd, schouders en achter. Voeren. Achterhoofd. Doen we je billen en dan blijven we hier even staan. En dan ga je, zet je handen neer, zet je knieën aan de grond, hou je tenen aan de grond en dan rol je weer terug. Probeer of je je billen zo laag mogelijk kan houden. Oké. Dan blijf even zitten. Zetten we de voeten in Charlie Chaplin houding. Doe je handen tegen elkaar, je ellebogen tegen de binnenkant van je knieën en dan duw je op je knieën naar buiten en dan kijk je of je zo kan blijven zitten. Als je korte achillespezen hebt, dan is dit een wat lastige houding. Leg je voeten neer. Doe je handen onder je schouders, rechterrug. En de adem weer in. En dan blaas je uit naar links. Je kantelt je bekken naar links. En je kijkt naar links. Je ademt in naar het midden. En je kantelt de andere kant op. Hier is wel belangrijk dat je alleen je bekken kantelt. Dus laat je bovenbenen zoveel mogelijk stil. Eén keer rechts, één keer links. Dan zetten we de tenen neer. De palmen overeind. Dan doe je je vingers achter je rug, duim naar voren, voel je omhoog. En dan duw je je bekken naar voren, schouders naar achteren. Je gaat iets naar achter hangen. Duw echt heel goed je billen naar voren. Goed je buik aanspannen. Even de voeten losmaken. Je kan hier blijven. Wat je ook kan doen is, maar dan moet je echt goed je buik aanspannen en je billen. Als je last hebt van je rug, doe je de oefening die ik net had. Doe je linkerarm op je hak. De rechterarm gaat omhoog en je duwt je billen naar voren. Oké, even los. Als je last krijgt van je rug, doe je de oefening die ik je voordeed. Doe hem even aan de andere kant. Dus je zet je rechterhand op je hak. Links gaat omhoog en je duwt echt je billen goed naar voren. Je heupen. Buikspieren goed aanspannen. Om je rug te beschermen. Oké, ga je eerst weer terug met je billen naar je hakken.
En ik ga mijn voeten nog even losschudden. Leg je voeten neer. En we gaan even zitten. Even die bovenbeenspieren oprekken. Een beetje in de weer schommelen. Dan zetten we de handen en de knieën weer neer. Zet je rechterhand iets naar voren. Dan steek je met links eronder door. Je maakt 90 graden van je rechterarm. En je kijkt onder je arm neer, door. Rijd met links zo ver mogelijk. Oké. Komen we overeind. Gaan we ook even aan de andere kant doen. Dus links zet je neer. Rechts steekt er onderdoor. Je laat je linkerarm in 90 graden. En je kijkt onder je arm door. Dan zetten we de tenen neer. Zet onze handen neer, iets naar buiten, met vingers gespreid. Duw je binnenhoofd en naar achteren. Duw je hakken zo ver mogelijk naar de grond. En je navel gaat naar je knieën. Dus maak niet een bolle rug. Maar probeer echt een bolle of eigenlijk je rug goed te strekken. Dan voel je de hele strekking vanuit je schouders tot aan je hakken. Dan zetten we de knieën op de rand, of eigenlijk ver uit elkaar. Als je een mat hebt, zet je ze op de rand van de mat. Leg de voeten neer, ga met je billen naar achteren. Leg je voorhoofd op de mat en ga even ontspannen. Dan mag je je handen naast je hoofd leggen. Je mag ze ook achter op je hakken leggen. Oké. Doen we het nog een keer. Dan zetten we onze handen weer neer. Knieën onder de heupen. Vingers goed spreiden. Tenen aan de grond. Billen naar achteren. Hakken zo ver mogelijk naar de grond. En je navel naar je knieën. We doen nog een keer de knieën aan de grond. Spreiden. Voeten aan de grond. Billen naar achteren. Leg je hoofd neer. En dan laat je je handen even naast je hoofd liggen. Dan lopen we met onze handen naar voren. Ellebogen van de grond. Gaan we even onze rug oprekken. Oké, lopen we weer met onze handen terug. Komen we omhoog, zetten we de handen weer neer. Iets naar buiten, vingers gespreid. Knie onder je heupen. Dan de tenen aan de grond. Weer naar achteren.
hakken zo ver mogelijk naar de grond en buigen naar de knieën. Oké. Dan lopen we met onze handen richting onze voeten. En dan blijf je nog even lekker hangen. Dus ontspan je armen, je hoofd, je bovenlijf. Duik iets je knieën. En dan komen we met een bovenlijf omhoog. We gaan even zitten. Ga even goed op onze zitbordje zitten, dus schuif even iets naar achteren. Zit je goed rechtop. Trek de tenen naar je toe. Armen gaan omhoog en je gaat met een rechte rug naar voren en kijk hoe ver je komt. Als je maar met een rechte rug naar voren komt, dus op je handen op je knieën of op je scheenbenen of anders op je tenen. Oké, even los. Dan doen we de linkervoet tegen het rechterbeen. Dan doen we hetzelfde. Dan gaan we goed op onze zitbordje zitten. Armen omhoog en met de rechterrug naar voren. En kijk even hoe ver je komt. Gaan we even wisselen. Dus gaat de rechtervoet tegen het linkerbeen. Blijf goed rechtop zitten. Arm omhoog. En naar voren. Oké. Doe deze hele serie nog een keer. Maar dan met een bolle rug. Ga wel goed op je zitbordje zitten. Je mag deze keer je voeten ontspannen. We doen de armen omhoog. Dan gaan we naar voren. Je kijkt ook hier gewoon hoe ver je komt. Ik kom niet zo ver. Ik ben hier stijf in mijn heupen. Flexibele mensen komen met de neus aan de knieën, maar ik niet. Maar dat geeft niets. Kom gewoon zo ver jij kan. Probeer op je armen ontspannen neer te leggen. Hetzelfde doen we even met het linkerbeen. Linkervoet tegen het rechterbeen. Doe je armen omhoog. Laat je voet gewoon lekker los. En je armen op en ga met een bolle rug naar voren zover dat lukt. Armen ontspannen. Oké, gaan we nog even wisselen. Rechtervoet tegen het linkerbeen. Linkervoet ontspannen. Arm omhoog en je komt naar voren. Met een bolle rug. Probeer je armen en je linkerbeen gewoon te ontspannen, je rechterbeen ook. Dan doen we de linkervoet over het rechterbeen.
zetten we neer. De linkerhand zet je goed achter je, dus niet te ver weg. Zet hem goed dichtbij. Ga rechtop zitten. Rechtervoet trek je naar je toe. Handvat hem hoog. Of je pakt hem zo vast. Of je kijkt of je eromheen kan. Maar blijf goed rechtop zitten. En draai naar achteren. En trek ook je knie nog wat meer naar je toe. Je voelt echt hier je bil. Dan gaan we even wisselen. Voor het bevorderen onder ons, zodat het flexibeler. Het been wat je... Je hoeft het been niet recht te houden. Ik heb nu mijn linkerbeen gebogen. Ik zet mijn rechtervoet eroverheen. En anders laat je je been gewoon recht. Zet nu de rechterhand achter. Dichtbij. Links gaat omhoog. En je vouwt om je knie. Ik kijk naar achteren. Deze oefening doe je alleen als je goed bij de billen aan de grond kan houden, anders doe je gewoon de benen weg. Oké, ik kan hem ook maar aan de ene kant, de andere kant gaat mijn hele bil omhoog. Ik ben gewoon niet flexibel genoeg in mijn neus om dat bij de kanten te kunnen doen. Oké, we gaan even liggen. Trekken de knieën naar de borst en we maken even grote cirkels. Dus bovenaan trek je de knieën naar je toe en onderaan duw je ze af van je af, zodat je even over je hele rug kan masseren. Rustige rondjes. En dan draaien we ook even de andere kant op. Oké. Dan doen we de voet in de lucht. Pakken we aan de binnenkant vast. Doen we de ellebogen tegen de binnenkant van je knieën. Je duwt je benen naar buiten en tegelijkertijd ook je voeten wat naar de grond duwen, zodat je zeg maar je knieën wat richting de grond komen. Dus voel je helemaal aan de binnenkant van je benen. En als het je lukt, mag je nog een heel klein beetje schommelen. En anders blijf je gewoon liggen. Dan strek je je linkerbeen. Trek je de rechter knie naar je borst. En blijf even liggen. Gaan we even wisselen. Dan zet je je rechtervoet neer. Je linker enkel komt op je rechterknie. Of je duwt hem nu wat naar buiten en je blijft zo liggen. Als je flexibel genoeg bent, mag je ook je knie, je rechterknie, naar rechts bewegen. En dan zet je je linkervoet op de grond. En dan kijk je naar links en leg je armen ontspannen neer. Maar ook hier beweeg je je knie naar buiten. Voelt het aan de binnenkant, Louise?
Draai de heup weer naar het midden. Ga heen wisselen, linkervoet op de grond. Trek de voet op je linkerknie. Of je duwt je knieën eruit en je blijft zo liggen. Of je draait door naar links. Zet je rechtervoet aan de grond. Je gaat ontspannen liggen en je kijkt naar rechts. En duw wel je knie van je af. Oké, dan gaan we weer naar het midden. Dan leg je je rechterbeen neer. Je linkervoet doe je onder je knie. Je pakt je linkerknie vast. En je draait hem naar rechts. Draai zo ver mogelijk als je kan. Hou wel beide schouders aan de grond. En leg je armen ontspannen neer. Eventueel hou je je knie vast. Draai je weer terug. Gaan we even wisselen. Linkerbeen strekken. Rechter voet gaat onder je linkerknie. Je pakt je linkerknie en je draait naar links. Hou beide schouders goed aan de grond en kijk naar rechts. En draai je weer naar het midden. Pak je knieën vast. Dan even over onze rug schommelen. Je mag ook je voeten kruisen. En dan over je rug rollen. Probeer al je rug zo vol mogelijk te houden. En dan komen we tot zit. Zo, dit was het voor vandaag. Dank jullie wel. Ik hoop dat jullie het fijn gevonden hebben. Dat je weer wat soepeler bent geworden. En we wensen jullie een heel fijn paasweekend. Geniet van het mooie weer in de tuin of op het balkon. En wij zien jullie maandagavond weer om 7:30. Heel fijn weekend. Doei!